Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Meneer Stokkemans, de mensen kennen u als voormalig directeur van Kamabi. We hebben afgelopen weekend flinke overstromingen gehad in Bandenbouw. Iedereen heeft het gezien. En u heeft een artikel geschreven waarbij u vanuit bent gegaan dat het dammenstelsel op Curaçao eigenlijk beter behandeld moet worden dan nu gebeurt. En dat daar een hele grote kern in zit om ervoor te zorgen dat we niet meer van dergelijke overstromingen krijgen. Ja, dat klopt. We hadden behoorlijk wat regen afgelopen zaterdag. En heel vaak wordt dan gedacht dat een dam is doorgebroken of zo. En dan wordt er eigenlijk impliciet vanuit gegaan dat dammen bedoeld zijn om wijken en bebouwing te beschermen. En dat is dus niet zo. De dammen hebben een historische achtergrond, een historische origine. Dammen zijn eigenlijk alleen bedoeld om water in de bodem te doen doordringen. Ja, ze houden dus het water tegen. Het water gaat dan de bodem inzakken, vult het grondwater aan. En gedurende het jaar, ook dus gedurende de droge tijd, kan dan de natuur putten uit dat grondwater. Maar niet alleen de natuur, de mensen ook. Ja, dus, want je hebt dus op Curaçao dus ook heel veel putten. Die zijn meestal zo'n 20 tot 25 meter diep. En daar kan gedurende het gehele jaar dat water wat via de dammen naar beneden is gezakt naar het grondwater, kan weer omhoog worden gehaald ten behoeve van de bevolking. Kijk, nu hebben we natuurlijk Aqualectra, we hebben nu omgekeerde osmose. Maar vroeger was dat niet en toen was men afhankelijk van drinkwater, met name uit putten. Want zoet water, dat is zonde dat het weer naar de zee stroomt. Dus het is belangrijk dat als het regent, dat we dat water gewoon zo lang mogelijk bewaren. Dat is de gedachte erachter. Juist. Curaçao heeft geen grote rivieren, geen grote meren. Dus we hebben gewoon een tekort aan zoet water. Ja, we zijn omringd door de zee, maar dat is zoutwater, dat kun je niet drinken. Natuur kan het ook niet gebruiken, tenminste niet die planten en dieren die van zoetwater leven. Dus inderdaad, we moeten het beschouwen als een natural resource die je moet behouden en vooral niet naar de zee laten stromen, want dan ben je het kwijt. Maar hoe staat het met het dammenstelsel nu? Nou, eigenlijk niet zo best. Er waren in het verleden zo'n 1500 dammen. Er zijn er op dit moment nog zo'n 800 van over. Dus dat betekent dus minder water de grond in, minder water voor de natuur. Kijk, we zijn nu niet meer afhankelijk voor drinkwater van de dammen, maar we zijn wel afhankelijk tot op zekere hoogte toch nog van die bescherming die dammen bieden, alhoewel niet daarvoor bedoeld, maar ze bieden die bescherming wel voor bepaalde bewoonde gebieden. En ja, dat wordt ook minder als je minder dammen hebt. Maar is er nou iets misgegaan? Ligt het aan de dammen dat die overstromingen zijn ontstaan? Of wat is nou de oorzaak ervan dat we zagen dat het water in zulke grote hoeveelheden door Bandenbouw ging? Nou, het lag niet aan de dammen. Kijk, de dammen, elke dam heeft wat ze in papiaments noemen een sacado. Dat is een versterkt punt aan de bovenkant van de dam, waar overtollig water kan wegvloeien. Want een dam houdt alleen een deel van het water tegen en niet alle water. Het is ook niet bedoeld om alle water tegen te houden, alleen een deel. Ja, en soms heb je ook heel vaak heb je een dammenstelsel in een rooi. Dus je begint met een klein dammetje, een groter dammetje, nog een groter dammetje. Ja, en elke dam houdt een deel tegen. Feitelijk, meer kleine dammen is beter dan enkele grote dammen. Dat heeft ermee te maken dat bij grotere dammen verdampt er meer dan bij kleinere dammen. Die dammen die hebben dus een sacado en die sacado die laat het overtollig water doorgaan en dat is een normaal proces. En dat is ook gebeurd afgelopen zaterdag. Ja, alleen de dam liep heel snel vol omdat de regen zoveel was. Dus meteen was die dam vol. Daarna ging de sacado zijn werk doen en liet het water doorstromen. En sommige mensen dachten dan, ja, de dam is gebroken, want er kwam zoveel water vanaf die dam, van de kant van die dam. Maar nee, dat kwam gewoon via die sacado, want zo werkt die dam nu één keer. En dan weet je eigenlijk van tevoren hoe het water gaat, wegloopt zeg maar, als het te veel wordt. En daar moet je dus niet bouwen. Juist. Kijk, we hebben op Curaçao zo'n 48 water catchments. Wat je niet moet doen, is bouwen in een afwateringsgebied. Dat is vragen om problemen. Ja. Je weet, de dam is niet bedoeld om jou te beschermen. Je weet dat als het heel hard regent, zal er via de sacado toch water jouw kant op komen. Dus bouw daar niet, want je zal schade oplopen. Heel duidelijk zegt u nu stuk. De natuur houdt geen rekening met de bouwactiviteiten van de mens. Dus zal de mens rekening moeten houden met de wetten van de natuur.
Dat is correct, ja. Wij denken vaak, ja... Kijk, het leven tegenwoordig is zo kunstmatig eigenlijk. Hè. Er is zoveel technologie en zo dat we denken dat we buiten de natuur om kunnen. Nee dus. Ja. Dat kunnen we niet. Ja. En wat moeten we doen om te zorgen dat het dammenstelsel blijft bestaan? Nou ja, dat het dammenstelsel blijft bestaan is een kwestie van onderhoud. Daarvoor is het ministerie van GMN verantwoordelijk. Maar ik zou eraan toe willen voegen, misschien zou het geen slecht idee zijn om eens na te denken over het beschermen van de dammen. Dus we kunnen de dammen namelijk beschouwen als cultural heritage, als cultureel erfgoed. Net zoals de monumenten. Net zoals de monumenten, patrimonio cultural. Ja, het is een stelsel wat gedurende eeuwen is opgebouwd. En met name ook in het begin van de vorige eeuw heeft het een sterke impuls gekregen toen de bevolking van Curaçao toenam. Dus, en je vindt het ook niet op alle eilanden. Dus het is ook een vrij uniek dammenstelsel wat wij hier hebben. En we take it for granted. Maar het is heel bijzonder en het wordt niet beschermd. En ja, misschien als gevolg daarvan zijn alleen 800 van de 1500 dammen overgebleven. Dus laten we eens kijken of er mogelijkheden bestaan om de dammen op een wettelijke wijze als cultureel erfgoed te beschermen. Goed idee. Dank u wel. Graag gedaan.